allemaal, leuk dat jullie weer kijken. Vandaag gaan we een total body workout doen en dit door middel van krachttraining. En eigenlijk zijn hiervoor 3 oefeningen heel belangrijk. Dat zijn squats, bench press en deadlifts. Zo pak je eigenlijk de hele voorkant en de hele achterkant van je lichaam. Nou, om daar alleen een video over te maken, is maar een beetje kort. Daar hebben we ook nog wat andere oefeningen bij bedacht. Ja, dat zijn namelijk pull-ups en leg press. En dat is toch een wat uitgebreidere workout, maar hebben we wel alle belangrijke dingen meegenomen. Super slim voor mensen die weinig tijd hebben en niet iedere dag naar de sportschool kunnen of willen. Het is perfect voor als je bijvoorbeeld 2 keer of 3 keer in de week sport, dan heb je toch elke dag een goede workout. De eerste 3 oefeningen zijn dus het best. Ja, en probeer direct het gewicht voor jezelf uit te dagen en dan heb je ook spierpijn en dan weet je zeker dat je goed je best hebt gedaan. Zeker. Nou, hopelijk vond je dit een handige en leerzame video. Laat mij in de comments weten wat je nog meer wilt zien en dan zeggen wij voor deze keer tot de volgende keer. Yes!